Pita, wat een feestje. Moet je zeggen, wat een feestje is. Is geen vleesje. Pita, je bent een Marokkaan. Toch zeg je idioot. Je blijft toch Jood. Maar ik weet een Brahim. Brahim moest tegen pesten. Hij heeft op je broer. Dat het is de zoon van een idioot. Pita is een Jood. Met zijn vlees, vacht vlees. Maar dat is vlees. Ja, Pita is gewoon vlees om te eten, zo. Maar er is geen rap naam, blijft gewoon Pita. Om Pita om te eten. Maar ik kom gangster weer. En ik blijf een echte gangster. Maar jij bent een venster. Maar jij moet gaan flippen op je flipper. En een flippere kast. Je moet niet ramen. Je moet niet op je woorden ramen. Op mijn eigen wonen. Op mijn eigen tonen. Maar je Brahim tegen me pesten. Ze is misschien en ze lijken op elkaar, Pita.